Nou, goeie. Goeie. Hoe ben je hem aan het doen? Een schildpad Ja, een schildpad is maar hij is heel eng. in de veert. In de veert? Ja. Oh, Ik vind het maar eng. biedt hij? Ja, eigenlijk wel. Ja, hij biedt wel. Hij biedt net. Hij biedt. Nee. Ja, hij biedt wel. Hij biedt net. Jawel. Hij biedt net. Nee. Net wan, hè? Nee, net als zij een beetje hoor, dan werkt het niet. Ja, dat is toch En nou? Wat zit er Ja, nou? nou, nee, paken wil hem, hè. Nou, de paak van Dylan die wil hem hebben. Waarschijnlijk. Want ik moest hem weer terug meenemen, want iemand wil hem, hè. Dus ja. Als je maar net een minkeer me komt. Maar hij laat hier gewoon in het wetten. Hij zei, hij hier op dat ding. Op die... Nou is hij Hij mocht net, absoluut net terug in de veer. Nee, want dan gaat hij echt dicht. Maar dat gaat net, hij dan Ja, is dan het gaat gewoon... hij worden. Nee, dat is gewoon een boertje. Nee, maar ons is het echt sneu. Dan gaat hij dicht. Ja, maar we stellen hun een beetje aan. Ja? Ja. Nee. Ja. Nee. Kijk, gewoon eerst geleerd. Nee. Je bent wat larig Iris, of net? Hè? Ja. Dit wordt helemaal net op, hè. Nee? Nee. Wow. Hoe springst u er zelf even? Wat? Hé, maar wat ben het dan voor vrouwen, dames? Nou, saai. Saai? En altijd praten. Wat? Nooit een keer stil. Vooral die. Net wel. Vooral Shakira. Ja, Shakira. Kijk wel saai zijn. Maar die domme kop. Altijd Ja. zo. Maar je bent gewoon fruntjes. Is het? Nee. Ja, hun. Amintjes die zitten al ja lekker in vakantie. En dat... Oké. Je bent net heel leervolk hoor, hè? Nee, dat is Nee. niet. Nee? Nee, dat doe ik net. Oké. Blauwe net. Blauwe net? Nee. Nee. Komt letter wel. Nee. Ik wil ook net naar de centjes klappen. Maar je zit nou bij elkaar, Jamila. Ja. maar je zit nou bij elkaar in de klasse. Ja. Oké. En dan gaat het wel goed? Of, Nee. Nee. Je bent altijd wel een beetje Ja. verneinigd. Ja. Een beetje, ja? Wat is dat dan? Ja, gewoon. Ja, altijd gewoon ruzie en nooit mij voor eens en altijd een. Denk ik net geleerd voor als de iemand koor. aan het praten is, altijd stil. een hele kwebbelje. Hou op. Het is zo. Nee, het is net zo. Ik succes er nog een protte willen maar de schildpad, hè? Dank je. Succes. Hoi. Nog een lekker dag.